esta kiti de mi ademi wang, maar mi tampu ya anga tu kan pigisikin kio fu na sportschool panel fitness en ik evaluatie hoe dat zo lang sama do anya studio dan ja confuso maar natuurlijk de kong fu wang bombos kopu gi ding sama di jauh so. Welkom meneer Banel. Thank you. En meneer Seido. Dank u. Den dea so tide en no da me fika engi a fosipesi meneer Banel fu a boko engi bi sama nem precies en mo fawe da we go Johnson aini apiside. Ik Mina Banel Trevor, ja, voorzitter voor de sportorganisatie Banel Fitness Fund. En meneer Seido. Ja, Mina Seido Coimbra, mina ondervoorzitter, zo ja gezegd, vervanger voor de heer Banel. Oké. Hoe ja zo in studio ami? Maar voor je ugo echt een diep voedsel kom. Ik kan boko en die onlange a fitness school ja zo dekaba en tapusang echt we gogi. Als Coro DC bestaat sinds een vereniging, die sportorganisatie DC, bestaat sinds 30 november 2017 en UNO promoot wang goson to libi makandra. Lek fa usabi, wa jaar terug me bedi ja ook toekba voor taki abra sang na wang goson to libi makandra en saide ade belangrijk voor libi alibi dati. UNO promoot dati, moro voeren onder desma in a zuiden ook toe. Ja, en we hebben dingen voor take a passie voor wango son to libi, omdat doordat je zorgt ook te taki, je nego na dat ramo voor door. Oké, mooi. Maar voor olanga kabadi taki u de kaba, we yepi sama die wani kon abi wan guson to levensstijl. We abi een speciaal sani die we let op nemen of kotakis fasa maar moet door pisito die. Ja, sowieso, if je kon uno op bepaalde sansa wil lukken, natuurlijk uno man sa dat ramofo, omdat dat rana specialist isabi, en if je op bepaalde siki na kotaki sekesel erge vorm voor dat dan uno man yep you, ja maar wap ook toe a vorm voor sekesel bijvoorbeeld sa ano erg zo, dan nga dat we yep op een gepaste manier voor toch je kan bewegen en libigo zo toe. Smananga hoge bloeddruk wil je ook toe. Smananga suikerziekte wil je ook toe. Dus je gezondheid op bepaal van train je. Bepaalde sanide sowieso, bijvoorbeeld ati probleem sowieso dat wordt aki mevrouw Luku. We zijn niet wat dat rago tek wan verklaring en dat ra op bepaal if je mag trainen of niet en dat ra hoe de zo zeker van teno ati probleem of een erge vorm voor sikkelcel dat autak no. Als man is nog mag trainen, dan uno man doen het. Maar voor de rest, na alles maar weer. Oké, mooi. Meneer Seido, today dan u lulokong aini studio amiaso. Sana a step you take no fu chai kongideng sama ausu. Oké, ik ga ook continue voor promote datgene zou de van plan voor organiseren. Tapos sa 7 september 2019. We kent een jaarlijks terugkerend evenement. En ja, voor jij een kommo de sama, want bepaalde sama abi om een vraag uit te zien bepaalde sanima, ja tabade zeker voor sadensi dus dat ook kon na associëren voor meke mo duidelijk ja samenleving. Ja. Ik kon voor meke mo duidelijk. Zou toen voor het boko in die sama zou abi piao holi vakane inschrijven in de PC dan. Oké, adesso taki tapusata 7 september 2019 u abi wan feta fatu fit camp. U abi wan tane kayen tu wan sumbaton. Tapade nape wode bezig hanga sama sama sana lid voor a sportschool wa. Maar angala sama di ode awi sa kadide. Tapu muziek wo beweeg is abi bon fatu. Adide wo gi informatie toe over wan guson to libi en we geven samen toe informatie over staan voor een sportschool voor ons. Oké. Als dit na Aviroda baan na zorgen op, a toegang naar gratis. Nou als man potegi taki pai, vai si dona op je tambo, af je aliki na moza de instructies voor de trainers, maar adede na gratis. Dus in hij registreren visie of nee? Wan fasi na mooi kan registreren van de na pe iwan beschik over een BFF t-shirt.
Dan, je hebt qua uno a kanto a Bierjoweg, zij straat voor Indira Gandhi weg, dat je kan registreren dan. Zo is hij kan terug PCVB. Oké, mooi, dat is duidelijk na PCD. Meneer Banel, baka AVD, dan misitaki u kon mo echt a doze, den sama u kon mo bekend even met takien zo. Sambe de echt a drill eigenlijk na AVD die a groep, want ook toen misitaki u kan eigenlijk toeprijzen, even met mijn boom. Sambe de echt a mo fire voor AI, sanitaki echt u kon zo echt buiten. Zo, mi breed aan vraag de. Ik heb ook dan mi weer one trui drill team, ja. Luku uno ik probeer soort alibi makandra taki. Eigenlijk umas matranga moro manier en dat mensen dagelijks te we ego about a train pisi. Ja, te we ego fu setten door na het umas man bereik want sani. En zetten ze 100% in. En udo bepaalde san na stratipe smash it ak na vrouwen doen dit aan die eigenlijk san sasmano be gwent nasranang taki kan die wan vrouwen long gwanga elastiek long teke doe om een conditie oefening binnen een afuur 20 minuten wan snel des man be gwent des aan dat gwenti gwa gym en de soort sanati en dan wan make duidelijk direct taki wan verschil de tussen wan gym na wan fitness school ja een biggie verschil de wan gym ik kan go schrijf je in altijd en dat is in een begeleiding of in paai voor een begeleiding. Na een fitnessschool te schrijf je schrijf je in die begeleiding ba. Dus alles aan de inwang ba. Isabi? Dat want dat je une tak wan gym no boom, ja, maar we gi a verschil voor den toe. Ja? En als zo doen dus maak of een interessant sa udu isabi, de shit trasan isa de no gwenti. Eigenlijk san sai naar buitenland, uchak wasranang, is soort tak sranang kan doen. Dat die ook doet. En de vrouw kon vinden leuk, de kon bewegen. Ik ben vriendin kon, een vriendin kon vertellen dat zo snel me vallen van. Ook tevoren mijn accident af. De mij me vallen zo snel. En of de mij me vallen zo snel. Je zet die in, je traint keihard, ja. En het resultaat veel liever. We gebruiken een middel. Dat die bij. Als we moeten vallen? Nooit. Iemand maar zij trainen naar uno ik actie. Uno de sterk tegen. A gebruik voor pilletjes voor vallen. Omdat alles aan die je gebruikt vooral jullie umasma, je kan apwang wan baka pisifing sa kan waka takrugi. Aka waka boom, aka waka takru. Luku misaps ma bijvoorbeeld sa me kies klanti na mi, cliënten pe a dede geadviseerd, sma be tegen wayar tak gebruik wan bijvoorbeeld wan fat burner. En a gebruik a fat burner afalaf mooi. Ja. Maar daar stoppen a fat burner. En ook kies voor 5 mo. Akon 2 maal. En dat na de gevaren ving. Ja, en in bereken je hormonen ook toe trasot hormonen, moro gevoelig schreef taki. De wan make it change kan dat ook de wan sta in de weg giu. Dus daarom we adviseren alles met dat dwingt op een natuurlijke wijze. Ja, nyambung, if je nyande sansa, if je poer de sansa en make you ko aan, belangrijk voor sap je skin, dat na belangrijkste. En zolang je nyambung je valaf en ik kan go snel. Mooi. Meneer Sedo, te kan een voorbeeld mee wanneer ik schrijf me in. Te kom schrijf me in mooi. Isa, ik doe even van het proces de in dit basic. Oké, te kom dat schrijf je in. Dan we hebben een beginfase, want we maken je zo direct op een heel level. We beginnen aan 0 punt. Ja. Rustig wees. Dus als je van op beginnen, kan je eerste date ko je bereiken dat ik. Als je zo niet koya, boy, denk je dat mij me moet vallen. Maar na het begin pisiving. En omo je train, omo de je ko, omo wiki je ko, na je staki steeds weken na level 4. Direct we go beach bam aan je dieet? Nee. Wanneer je go beach bam direct. Dus je kon dan een doktersverklaring via. Dat aan de hand van Santa Taki. Dat we lukken taki, oh, nou dat is zo'n beetje aan samaya. Wel te ook je dieet, zou wel we doen. Is abi bepaalde sang kan het jou adviseren jou taki aya wiki ya so ik kan positie data nee uno we sakai go direct na 0 punt. A drug de wel wo pochengi en if you want you go me. Is abi dus ape dat sowieso we saka anga dat you na ipe. Maar teken ook unabi echt gewoon geval het taki wan sama abiki anga adie dan ya biso sama ya so fadelo bianya dan te baby ganga wan sani ana ko taki wan kaya ni siki of zo'n probleem? Nee, zou wel u abi na taki bepaalde sama te de piganga dieet.
Dan APD begin merk taki dus al die tijd mi bele aan zo'n sani, o zo'n siki mi bele in isabi. Omdat als ik in vio begin go naar een gezonde piek no. En waardoor, dus doordat we zaken go naar een gezonde piek, dan is ik in zelf begin tosi bepaalde sansabe kibi na pekwatapu. Maar doordat je de bezig gaat trainen en natuurlijk door begeleiding via huisarts, dan de probleem de pikin de lossen. Oké, meneer Panel, zijn er punten die je gidding sama van echt voor overtuiging dat je nee, je moet komen aan Banel Fitness en een school voor kan je Loco, mi heb man sanet taki. Je hebt de verplicht voor trainen naar Banel Fitness. Zal ik van mijn taki uno e promote een gezonde levensstijl. Alas maar zij volg uno pagina is je de resultaat. Uno na resultaat we takan asma. Isa une konte itak u betre moro disi u betre moro dati omdat alas ma aben boom pisi en pispe atranga. Uno bewijzen binnen wayari taki resultaat sa uman pot neer na resultaat schreef. Te u pot wan foto fu wan smatak lek fai de jano de fi konja da ite mi taki mi wana organisatie dis pot mi konso iso wan foto fu you dream you drone body. Dat we zorgen taki binnen ating sa you wanting we make alla moeite voor make go dape en dat deel dat dan nanga dat we motiveren inspireren smatak luko ja akan tu tak aluk ja maar ja om een transportorganisatie pede kan luk pa kan luk toe want soms maar bijvoorbeeld ik moet bota Panama Noord country te ja dat soms we accident taki maar mevrouw in even heb change vermoeiend in one go change moro cross BV also uno door a motivatie sa we gides man nanga begeleiden we tak altijd nanga ite de last passie want no vergeet het sport want PC Eco pay eigenlijk je last hoop tune zo. Isabi omdat bepaalde PC Eco ook toe en dat omens man sabi pay. Gewoon is kine bigi teksan mor, gewoon in een valaf mor e kan fasi dat imsap say moest doen aan asma wel. Want dat belangrijk toe. Fayego moro fara nanga so asma. Want a afale falaf te wan PC da fasi. Ane go moro imsap say moest doen. Isabi. Dus uno etaki altijd van if een boom sportorganisatie die in de buurt is, go dat pe even vindt dat aan motivatie dat pe maar me etak was aan op dat ki iedereen wants maar ego train pe even en stref gelukkig dan heb je een resultaat dus dat zo vara. Maar nooit die kan denk je dat je voor kan bigi angawang ko dat je wan trainer en zo'n cursus die sama die wani kon dat je van dat je kan de sama die de ja verre binnenland ding sefi wani yepi bo kwa fatutu dan kan je abi wan sama na dat je hey so wan sportschool de mi kan go voor de give me wan cursus voor mi yepi ta sama en yepi bo kwa fatu ja bi so wan idee so loko wamun geleden bij daar Europa Nederland en we gaan gewoon toe contacten. Sinds kort we ook toe een stichting, ja. En na dat die van een mid stichting wat punten opgenomen bij een stichting die bevoegd voor lei sportinstructeurs op. En maar mi want doen travasie. Uno we leggen bepaalde contacten in het buitenland naar professionele trainers. Stel een briefje op go die ministerie voor sport en jeugdzaken. Dus eigenlijk hoe een afwachting dat die want mi kan we via stichting, maar mi even moro betreft sport en jeugdzaken erken als systeem en dan mi is een trainer of de begeleider tap misrevi konasranang voor ukaye transport trasma voor transportinstructeur voor kayepi desranas ma moro fara want we shitaka boys wording e kon day we shitaki moros ma coin beweging no te luku loon to iluku Facebook shita voor fitness organisatie se opo en dat u breed dat want taki a news sa ucha wa yari terug konadoro a news sla aan voor ma yeri dus u dele kwa leermeester je dus den teki mooi eini a vakantie meneer Sedo na so a vrij vrouw kan je maken door a 7 september fit afatu fitness na dat u wang u potigideng sama want in bereken meestal de vakantie de leerkrachten taal want janga de jausu de na next edu una bi wa extra chekideng. Oké, a 1 augustus we start aan een challenge, ja. One challenge gide sama die aan een lid voor een sportschool, ja. Oké, bepaalde sama kom en een aanvraag bij kom baka voor bedoel het een challenge dus behalve afeta fatu fit camp dan tapu 1 september we start aan een tweede challenge dus
we geven ze maar meer informatie daarover. Maar Dus dat je kooit. Ja. Dus we maken mogelijk geven ze maar die analyt voor een sportschool. Voor een challenge aan baka voor september, gomiti oktober, 1 oktober. Oké, ik zo gang sama wie organiseert sani bika vooral a buurt die periode dat je compound winti wai zo voor pikinege de na be u na of we lukken de groep sama Ja, we lukken de groep sama na be wel. Want we vorig jaar bijvoorbeeld toen bij abi one day hebben de aangesloten naar a feta fatu fit camp die bij abi vorig jaar. Bij we kon want to pikinege tegemoet, we een sportdag die ding, de bekisi pakketjes en zo. En heel binnenkort we de van plan voor dus zo'n samba want ja maar lukken we een groep denk ik lukken wat groep Isabi en Isabi te heel lera pikin vanaf ja de nyoni taki lukken nou sport nou belangrijk zijn libi gezond nou belangrijk zijn dat a kans bigi taki ai go kon aan systeem dus sowieso a pikin groep na te willen. Dat is echt heel duidelijk. Sang meneer Sedo Jaikwafisi. Meneer Banel, ik lastig wang kan de Yuwani doe je oproep. Dan heb je gelegenheid voor doen en kan bij is dat je nee, men weet te was aan voor dat en dan je voor actie mee. Je hebt ook kassie voor dat in ono. Oké, lek me denk alles aan de duidelijk, lek van meneer Sedo Taki. Asani een hori tapu zaterdag 7 september na aanvee Rodabaan. Dat die na zorg en hoop. Lek te saka na stoplega Yokohama. De luku langa ifesi de Sharodabaan. Adapa sano hori. Inloop na 5:30, 6 euro we start. Sa umi wan geven mij ucha wan mat kong pe ukan do. Omdat behalve af mooi plezier zou plezier beweegt op muziek. Mi denk taki ade van oru fu leren want to basis buikspieroefeningen. Futeda also i wiki manting. Ik kan doen aan basis buikspieroefeningen, kotak in een ding voor alle Uregwa sportschool. En ik denk dat if alle day you do change op buikspier, ik zorg dat ik abere is taka chin. Ja, en dat deed zo wel dat die buikspieroefening is puur een buikvet. Dat me want geven me wel, maar aka je piep chin zo isabi etranga abere me kai sakap chin zo wel. Voor de rest, me elkaar alles maken, nota also na gratis in een pay next. Like van meneer Seiro Taki, if you want een trui graag voor BFF, ja, dat je komt naar Bierjeweg, je kan registreren en dat we zorgen dat je kan naar je trui, maar voor de rest, alles dan naar gratis. You can take omens my one, you can take mee. Ja, probleem no de, alles dan naar gratis. Nou, een soort give back ook te hebben, omdat like van Itaki, hoe we na avond 4-daagse en door, hoe Itaki, hoe we man pela weer de moesapsa. Door heel slecht weer, hoe we man doen aan terug aan Surinaamse samenleving. Dus dat utaki van, weet je, ano alla euro ade so dat je moet make money en poor money nas maar hoe gaan we aan terug naar Surinaamse samenleving. We na People Choice Award, so tak People Choice dat want nas maar stem na itapu. En if mas stem na itapu, dan gides maar aan terug. En zo doen we gides aan terug. No utaki wordt door feta fatu na uno gratis dat je ervaar dat ik kan nou een soort voor je de over het drempel ook toe kan die want soms maar moeilijk gieden hoe na de kies a drive voor kona sportschool maar kan door dat u organiseer dat die is abi alle jaren te organiseren tak morgens maar go in sportschool dat we je over het drempel dat je kon sport en te big sport dus voor 4 shoot event tak misap smasa nie want ta also schrijf no de hele sport wie dat kinala so maar kan de wasama die ewoko druk anoman kong adeng you ding upoti fa we donga de samana pe unu ap euro sa altijd was ma oma train wie je was score te ni euro neti ala de sanat u denki di unu emeku les rooster ja di upot den ting sa we opo alas ma ekonen trekken if je op ochtenddienst o op lessen vanaf 8 euro maanding kom je 11 euro dus tussen 8 en 11 uur 's morgens zo op lessen dus dat je bepaald soort les je teki bakarat kotaki im gwa opleiden maar 3 uur het mo paroke wan train snel maar wan les uur 4 uur bakan nagi bakatak ikan kong aso op gomoro fara lessen te 10 uur neti dus na je bepaald ote i wan train dus daarom met taki na a drive de no abi fugo over a drempel maar qua euro sani dat ano een probleem. Mooi. En zo zei Vieng van meneer Banel en meneer Sedo Chai Kongibi met een kitaki voor mise de meer dan duidelijk en zij moet na vukai yubaya yusisa
anato we payday vooral van de vakantiegangers line no ja zo einde de laatste dia dan afugo dan ugo abi fon ook toe fuang bung go sonto libi fuyu dan mi fu mi serati an fi salongo mi gi manier banal gan tangi taki atekenting fukong aini studio en ook toe manier seido taki den kong fu unu di jauh sunape san sabi sang e pasa aini na de daro meke uno fugo goza boto de gio. Mi tampo ya so sama nga a coördinator fu asko fu OS21 te taki aba na vakansisko. Au tayo mo pikinso aba na vakansisko. Faigo madam. Mi de nangane fakta ego nanga uno mi ho takalasan wa ka utubong. Okay, if luko a vakansisko Today na one of the days dat je bezig naar een pre- of een vakantieschool te gaan. Sang ik gebeur precies op een vakantieschool? Wel, alasan sa ik gebeur na demching ik kon ja tap askoro, maar une hoden bezig na askoro roko. We corrigeer den pef de fanodu, maar sawe do moro furu na sport en spel en we organiseren one today pe we go samen na ding in een veld. Om ik qua uitstapje bijvoorbeeld go naar een fabriek of palmentuin of een presie. Pede kan leren wat je sani doen, wat je ervaring op ook doen. Dus als geheel voor a hersani voor a vakanties koren is naar voor den bezig, toch? En ook toe de ouders ik is a occasie voor kan doen den san moro boom tijdens a afwezigheid voor den ching en de kan doen primoro voeren. Ayuru no lang wel na fu ayuru mantengo miti wayur bakadina en bakadati ala den ching ega oso. Ma ina tussentijd sa ude jaso we mek presidi na makandra we nyang we dringi te SD de be abi bijvoorbeeld bakles dat de leer me kwam kuku sa de benyang tamara dat do abi bijvoorbeeld kookles pedo bora nyang fu den serif kanyang. Dus alasan we probeer fucha den be 10 op 10 zo. Boy dati u up to want to spelletjes, de pre na mes erger je niet, Monopoly, Dama. En fukam die geheel toch wel een feestelijk tintje. En mi zorgo tak mi chawan boksu kong, pe af en toe de singi, nanga de dansi, of de draaien poku in as fucha de ko in een sfeer, dat dit kan veel plezier. Oké, hoe lang een vakantieschool is de gaande? Het is een vakantieschool die we horen na 27 september. Dus vanaf nu met 27 september. De ouders moeten registreren. De ching fos de ching kan doen mee naar een vakantieschool. Ja, een registratie is van belang. We hebben van nodig voor de ching ading, een adres pedetang ng een telefoonnummer voor de ouders. Omdat ongelukken op blakalik alleen en unek dribi funek ginex na pasi. Want dan kan ze naar apching in op een contactnummer natuurlijk voor kan bereiken ouder dat we registreren. En voor de 6 weken lang sa vakanties koro e hori de epai 10 SRD nummer voor 6 weken. Dus alapching en ouders moeten bij 10 SRD voor kan doen mee naar vakantieschool. Jawel. Oké, je want speciaal president of na te ade doro de kan kong na skoro jape we ora vakantieschool of wang kantoro de pede mus go registreren. Nou, we begin zo na skoro want to flyers prati. De be abi snoeppauze tot op verschillende voor den skoro en daarbij abi mek bekend tot ak as snoeppauze dis e hori te aanzien voor a vakantieskoro di ohori. De smadi sabi echa tijdens ude bezig tanga no tides schrevi ukis 13 inschrijvingen. Dus alla day we abi inschrijvingen. Is de bijvoorbeeld me bij abi ook to 13 adena vesi me bij abi 26. Na alla day wins 2 of 3 king e kombe. Maar tenanga no u lopen op tapu askoro disi wang voor ube abi tenanga 3 de ube abi 46 no dat een 26 kon daarbij dus we tangro
Mimluku na organisatie of na stichting sa snabaga a vakantieschool disi. Alasani wan financieel de we redding wel na financieel of we crisis sponsor voor de Rosie. Wel, tenanga no una mag klagen. Stichting Stuwewa na alom bekend stichting in a samenleving betreffende den 3 resort, Livorno, Latour, Pont buiten. En als stichting ook toe ik is die donatie vanuit Nederland. Die Langawa Anogono, ook tot ten aanzien speciaal voor een vakantieschool. En nanga den pimpjesani die we doen daarbij voor kan Jawa Monikonse, nou zo we meeting. Oké, dus een vakantieschool even met dat zo school roko, ze even pot na wan sei en na gimoro voor focus stap naar veiligheid naar spel de ching en zo. Ja, nasade.